Action! Cut! Hello, kuya ka na. Kay gidi dangas dini. Pertes lang si Sabana. Suka na sa muli plano. Sige ba nun tayo lang ilak ni? Kariyat. Stel ko furan makar. Lekas sak. Hello kariyat. Toya. Yak lemik yarder. Action! En jelle mansmensen. Nog met mijn kak praten, man. En je gaat nog eens aan mij zo praten hoor. Je van mij. Shit. Lenzi, in Gerald sukom geld no. Cut! Action! Os, Nia va. Action! Ja, maar meneer Bertus. Lindsay, hoe komt het dat iemand Bertus die waarheid, die is eerlijk. Hij is zo oud. Mij au! Mij au! Kijk va. Action! Ik weet nou niet hoe kan het zijn. Is dat niet Bertus niet? Bertus! Action! Nia! Mas nou dokter tuh kan lagi iPhone. Di luar bentar jawab saya keketekan. Kijk. Action! Hou die ding aan. Ja, Bertus, jij voelt maar sisi ook kan die soms mas nou dokter tuh kan. may geld. Tri, ano ba? Oh, Lenzi, ini dangkang kastrante. Triado si kayo makate. Kijk je zullen nog komen met ons moet zomaar. Weet ik wel, je kak maar flow vandaag ne. Schiet is het uit de move schiet. Zullen we nou vol kracht man, hij zomaar hij zullen moet zomaar nou begin die ding zomaar hij. Je kijkt die was. Ons is zo bare property 10 hier fokkens en na zullen nog met lang dingen maken ons een kak. Schiet zomaar jong Bert en hom gevriet. En hulle dit sien is ernstig hy Sit na my video ah.